Er is een prutte drokte op de huizenmarkt, zei ik bij makelaar Bert Overzet. Hij krijgt een prutte vraag van mensen die op zoek zijn naar een huis. Ik zie een hele verrassende wending op dit moment. Het is erg druk op dit moment op de huizenmarkt. Er is meer vraag dan aanbod. De wijze van het verkeerpje is op dit moment echt heel oors als oors. Als voorbeeld, ik heb momenteel een portefeuille van zo'n 22, 23 huizen. Daar worden een stuk of zo'n 8 worden op funda gepresenteerd. En al die andere huizen die worden praktisch alweer onderhands verkocht of middels zoekopdrachten. Ik ben heel pro de meesten. Ik heb op dit moment zo'n 60, 70 zoekopdrachten, aanvragen van zoekopdrachten. Dat mensen onjouwen van, goh, we visken iedere keer achter het net. Als dat en dat in de verkoop komt, zoen je hem dus dan bellen willen, zoen je hem dan een melding maken willen. Dus ik krijg heel specifiek van mensen wat ze ziekje. En vaak kun je dan al voordat de zaak definitief of via funda of via een andere site dus in de verkoop komt, dat het eigenlijk al onderhands verkocht worden kan. Een soort mensen uit de regio binnen op zoek naar een mooi plekje. Maar ook mensen uit de Randstad loeken steeds meer naar Friesland. Zo'n heel veel mensen hebben Friesland weer herontdekt, zeg ik wel eens. Meestal ben ik gecharmeerd van de omgeving. En laten we heel eerlijk zijn, wij wonen in een fantastisch mooi gebied. Het Waddenzee-gebied, het Lauwersmeergebied. En dat loopt ontzettend op dit moment. Zij is Peter hier 3 jaar verleden kwam met zijn vrouw en 2 baan. We hadden ooit het idee om toch op het platteland te gaan wonen in een woonboerderij. Vanaf 2016 zijn we op zoek gegaan. We hebben een zoekcriteria in Nederland gehad. En uiteindelijk zijn we in Friesland terechtgekomen in Hantemhuizen. We kwamen hier uiteindelijk om te wonen en uiteindelijk voor de rust, wat ik net zei. Maar uiteindelijk zijn we dan toch, we zijn toch wel wat ondernemend. En uiteindelijk zijn we, hebben we een café, dat vonden we toch op zich wel leuk. Onze zoon wilde dat graag en uiteindelijk zijn we zo gezamenlijk hier aangekomen. Eigenlijk vinden we het toch fijn om mensen en gasten te ontvangen en toch bezig te zijn. Dat heeft het ons toegebracht om een horse bed and breakfast te starten. Nou, dat was er uiteindelijk niet. En dat heeft ons ertoe gebracht om een compleet plan te maken met kamer, badkamer, ruimte waar mensen kunnen eten, waar mensen ook een paard kunnen stallen. En dus als je praat over wat hebben we verbouwd, hebben we best veel verbouwd. Eigenlijk de complete schuur. Maar wat vinden ze nou uiteindelijk zo mooi op Friesland? De rust toch wel. Ik denk dat we drie dingen kunnen onderscheiden. Dat is zeg maar in onze beleving, dat het is 's avonds altijd pikdonker hier, dat is 1. Als je bij ons op de boerderij, je hoort de stilte. En dat is dan misschien niet, dat is minder leuk, maar je staat altijd wind.